Hallo allemaal! Ik ben Wilco. Ik ben Martine. En ik ben Jonathan en dit is mijn hondje Cindy. Welkom bij Family Life on Wheels. In deze video zien jullie... En dan gaat hij schilderen. Dus blijf kijken Tot het einde. Zo jongens, kijk, hier zien jullie 3:59 in de ochtend. Maar dat komt omdat wij naar de markt gaan. Deze keer gaan we niet als kopers naar de markt, maar als verkopers. Nou jongens, daar zitten we dan om 4 uur 's ochtends op de grond in de woestijn. Omdat de man waarmee we naar de markt gaan nog slaapt. Hey, schapen. Papa staat nog lekker in de tuk-tuk. Oh, geilig. De deur gaat open, jongens. Pak die schaapjes maar. Ze pakken natuurlijk de schapen met de dikste vetlokken. Kijk maar, ze pakken degene met de dikste vetlokken, dat is het meest groot waard. Papa had er niet zo'n makkelijke knoop in gelegd. Hopsa. توجيه هبط لك فمك مش عاجب قولي مش عاجب Oh, je moet betalen voor de ingang. Koeien, koeien, koeien. Allemaal in het donker. Hier is er nog een vette koe. Dit is gewoon de kamelenmarkt.
Die knopen ze allemaal aan elkaar. Die bang zijn dat er geen eten is. Ja, klopt. Je hoeft ook niet bang te zijn dat er te weinig schapen zijn. Wat zou ik doen, hè? Ja. Nee. Ja. One hour later. Ja, hij is verkocht. Nee, er wordt betaald en het schaap is verkocht. En dit is nou het schaap. Nee, die. Deze wel. Die. Nou, doeg schaapie. Kijk, en nou is het licht. En de schapen zijn verkocht. Ik bedoel het schaap. En het is precies licht aan het worden. Hier zitten de rammen. En hier zitten de koeien. Stiertje. En hier nog een paar koeien. Koetje, stiertje. Kijk, die komen nu pas. Deze mensen. Wij waren echt een van de eerste. Kalfjes kun je kopen. Dit is de koeienmarkt. Grappig, dat is echt gescheiden van elkaar. Koeien en schapen. Ja. Ezels heb ik nog niet gezien. Nee. Die zit... Hier hebben ze eten voor de... Manger pour le mouton. Oei, dat ziet er best goed uit. Het is gewoon... Het is gewoon een wansie, lekker warm. Hij is een man, hè? Dat kun je van achteren lezen. Kijk, overlopende naad. Dat is leuk. Een overlopende maat, ja. Twee maatjes scoren. Ik ook 2 maatjes scoren. Zo, dat is dan weer het einde van de markt. Een heel avontuur. En een ontzettend leuke belevenis. Hier kun je nog hooi kopen. Hopsa, knal er maar gewoon uit zou ik zeggen. Hier kun je hooi kopen. Dat is de hooimarkt, ja inderdaad, daar stonden ze nog niet.
We halen nog even een baal hooi. Elke minuut in dit land is een belevenis. Oh is. Kan dat wel? Ik denk dat ik er maar even uit ga. Dat is er maar hoog op. Helemaal. Zo, die heeft wat schijfjes en gaapjes gekocht. De eerste keer dat we regen meemaken in Tunesië, in het land. We spraken gisteren nog een man die zegt we hebben al 4 jaar geen regen op deze plaats gehad. En nou komt deze herder langslopen die nog even zijn schaapjes op het droge wil brengen. Wow. Het zal een hele heftige bui worden. Helaas duurde de bui maar 3 minuten, maar hij was wel sterk genoeg om iemand te doden. Oui, oui, c'est bien. Maar seulement le mec. Seulement le mec. C'est pas le C'est vert. C'est vert, c'est vert, voilà ça. C'est chagrin. Oh. Nog een? Petit. C'est bon, c'est bon. 2 handjes. Zit is zo krik. Zo, ja? Zo? Zie? Ah, zo Super. Zeker. Zeker. Gaat dit dan? C'est bon. Ga kijken. Ja, dit is de muziek. Kijk. En zeker. Hier wordt harissa gemaakt. Heet dat warm schieten. Maar voor mij is het iets te scherp. Je met een t-shirt, ga ik kijken wat. Hey, c'est bien, Martina. Travail de la Tunisie. Zo, wat is hier aan de hand, hè? Nou, ik heb even de tijd benut om even eventjes een extra blokje in de bun gemaakt. Extra blokje. in Als de we bun. nu stroom nodig hebben buiten, dan moet je altijd via de deur, zeg maar. En nu heb Altijd ik, via de deur. kijk, en nu heb ik hier gewoon Een stroompje. En dat is dus hier ook. Ah, dit blokje. Dit blokje is hier nu gemaakt. En dat kun je dus altijd gewoon gebruiken. En mama benut ook de tijd. Fikse was opgehangen. Fikse was aan het doen. Elk kwartier een nieuwe was. Echt helemaal super. En hier ook. Ja, onder het klussen. Kan mama mooi de was doen.
Want we staan op een camping en dan kun je de wasmachine met heet water gebruiken. Ja. En dan sta je beveiligd, dus dan kun je het ook nog eens ophangen. Dat is echt helemaal super. Gisteren hebben we al een heleboel was gedaan. Lekker. Een heleboel was. Bedden gewassen. En nu gaan we nog even een wasje doen. Even laten zien hoe we dat doen hier. Ja, want we staan op een camping en daar is lekker warm water. Normaal gesproken doen we dat met het water van de camper. Maar ja, dat is zo op. En dat wordt niet zo heet. Nee. Dus even de wasmachine naar de badkamer. En dan doen we daar de was. Waar de was. Super. We hebben even wat attribuutjes nodig. We kunnen niet met de doucheslang de wasmachine vullen. Hehe. Kijk, we wilden gisteren dus in 1 keer alle was doen. Maar gisterenmorgen deed de ketel het niet. Nee, Want toen lag er een gekko. er zat een gekkootje in. Kijk, die ligt hier nu. Daar lag een gekkootje. Er zat een gekko in dat ding. Er zat een gekko in. Dus dan draaien we de gaskraan open. gijzer. Kijk, en dan als het goed is, Ja, nou dat is wel. dan gaat hij aan. Kijk, doen we hier de slang En dan aan. doe je daar de slang aan. Het gaat allemaal nogal leuk. Bijna de hele kraan breekt af. Zo. Zo. En dan kunnen we... En dan zetten we dan hier nou dat ding op. Nou, de was heb ik al ingedaan. Vast 3 3 handdoeken. handdoeken en een theedoek en een paar vaatdoeken in. Dus als je echt de bedden wil wassen. Dan moet je 550 wassen doen. Moet je een heleboel wassen doen, want er passen 2 dekken ook in de wasmachine. Kijk, en dan draai je deze aan. En dan heb je warm water. Geen water aan. En dan druppelt dit naar de... Dan komt hier lekker warm water uit. En dan douwen we hierbij. Beetje beweging, hè? Ja, dan blijf je een beetje in beweging. Dan zie je dat een camping wel goed voor je is. Als Kijk, je, de couscous er weer aflopen. kun je alle couscous van de afgelopen paar weken er weer afrennen. Salam. Kom eens, Cindy. Manger. Eet maar een dadeltje. Is die lekker? Foto. تو هذا انت هذا كلام تقوله تو ها كلمهم Brittannië. Hier liggen al de trossen. Om klaar te maken. En dan om allemaal af te knippen, knip, knip, knip. Nou kijk, weet je wat we gaan doen? Dit zijn stapjes. Misschien hebben mensen wel eens gedacht, waar is dit voor? Maar dat zijn Staps. trappetjes en dan kan je zo daar bij de, Ja, dan kun je daarbij de boot komen. komen. Ziet u? Dan doe je zo, zo, zo. Maar, nou hebben we een kunstenaar ontmoet. En die man die houdt van schilderen. En die zag wel een uitdaging in om hier zo een mooi tafereeltje op te schilderen. Ja, van Sahara, palmbomen en allemaal dat soort dingen. Dus Dus dat we halen gaan we even we. deze trappetjes eraf, dan kan die beter erbij en dan gaat hij er iets moois, gaat hij er vast En dan iets moois gaan van we maken. hem ontvetten. Ja, ontvetten, even lekker wassen en dan kan hij zijn gang gaan. Super. Ben benieuwd. Zo, de voetstapjes zijn eraf. En papa gaat hem nu afborstelen. En daarna helemaal schoon spuiten, flansen. Helemaal super. Zo, family life on wheels aan de schoonmaak. Of in ieder geval family life on wheels parents aan de schoonmaak.
Echt super gaaf. Gaan we bij jouw kant, Tine? De deur open doen. Nou man, ga je maar lekker schoonmaken. En ik hou het niet. Wauw. Misschien dat we een witte kar aan. 1 hour later. Een prachtige witte kar. Tu besoin een café? En die gaan we nu ombouwen. Of in ieder geval omschilderen. Hier zien we allemaal verf. Allemaal verf. En dan gaat hij schilderen. Het is nu tenminste echt begonnen. Echt begonnen. Prachtig. Hele mooie frisse blauwe lucht. En daaronder de duinen. Très bien. Hij heeft al een mooi plaat in zijn hoofd. Nou, en ik ben heel benieuwd. Man. Gewoon nu. Bedouin tent. Dat tikt hij gewoon zo, hoppa. Uit zijn hoofd tekent hij gewoon iemand. En een kameel. Man. Maar dat zijn nou 2 mensen, hè? Dus die en die. Ja? Ja, zo ja. Het begint echt al steeds meer op een Sahara-tafereel te lijken. Mooie duinen. Berg in de achtergrond. Hier ligt een kameel. En dan daar een Bedouinentent met ons erbij. Echt helemaal prachtig. Super. Wat is er nou weer op? Nee, die gaat hij nog afmaken. Dan moet ik Oh, wauw. Oases. Wauw. Meer kamelen. Zahet. Wauw. Wauw. Ja? Het is echt Het mooi. moet groeien, zegt hij. Het moet Ja, groeien. het moet groeien. Ja. Kijk maar, want die kameel heeft wel een snoet gekregen. Deze moet nog een snoet. Ja. Moet hij gewoon nog afmaken. Ja, Ja. dat had ik met Lego bouwen ook altijd. Ik begon aan iets en toen dacht ik, hé, dat bouw ik erbij. Kijk, Hoe zou ik komen? kameel, een put, mensen, verderop nog met trekkende kamelen. Hier nog trekkende kamelen. Oasetjes op de achtergrond, bergen, lucht, prachtig. Très speciale avec le peinture. Nou, weer. Wauw. Wauw, Ja, dat is goed. wauw, Wauw. Martine, wil je nog even kijken? wauw, Ja, volgens mij is die nou gewoon klaar. wauw. The next day. Nou jongens, dan gaat het feest weer beginnen. Zeker. We gaan weer verven. Ik ben ongelooflijk benieuwd naar wat dit gaat opleveren. Ah, c'est très bien. Nou, Arabische krabbels op je letter. Wat stond er ook weer? Vriendschap.
voor de hele wereld. Vriendschap voor de hele wereld. Dat staat er. Nou, prachtig toch? En aan deze kant heeft hij eergisteren geschilderd. En deze kant heeft hij vandaag gedaan. Prachtig. Prachtig, prachtig. Looft den Heere, alle heidenen. Prijst hem, alle natieën. Want zijn goede tierenheid is geweldig over ons. En de waarheid des Heeren is in der eeuwigheid. Halleluja. Wat een zegen om weer een nieuwe video met jullie te delen. Om jullie mee te nemen op onze tocht, ontmoeting met de mensen. Alle mooie dingen die we beleven onder de mensen. Ja. Ook deze video nemen we op een bijzondere plek, een Vuurlatig hotel. Ook mensen die hadden mooie plannen en ideeën om een mooi hotel op te gaan zetten. En het is helemaal in het water gevallen. Hè? Het hele hotel staat leeg, alles is aan het vergaan. Ja, alles erop en eraan. Eén van de vele, we zijn er al heel veel tegengekomen in dit land. Echt gewoon leegstaande hotels die helemaal aan het vervallen zijn. Heel erg. Ja. Je kunt ergens aan beginnen, maar hoe het eindigt, dat weet je niet. Nee. En dat is wel mooi trouwens. We hebben natuurlijk in deze video ook, hebben jullie heel wat gezien. Van de schapenmarkt tot onweer met de schapen. En ook in het bijzonder natuurlijk hoe de aanhanger uiteindelijk van een fris witte aanhanger tot een prachtig kleurenpalet geworden is. Ja, en dat was best wel even spannend, want we waren daar, ontmoetten een man. En hij zei van, het is mooi als je een spreuk op je kar zet. Dan bereik je ook de mensen goed, want dan bereik je hun hart, omdat je dat ook in hun taal erop zet. En wat ga je dan opzetten? Dus daar hebben we heel lang over nagedacht. Maar die man die had ook een aantal prachtige schilderijen in zijn kamer staan. Hele mooie. En dan zeiden die man die ken ik, dat is een vriend van mij. En die kan misschien ook jullie kar wel een mooie schilderij van maken. Ja. Dus we hadden een kladje gemaakt met een tent. En het leek ons leuk om dan bij als 3 personen, een soort Bedouinen. Net als Abraham, Sarah en hun zoon. En dus dat hadden we allemaal ideeën, hoe het eruit ging zien. Met de Sahara. En dan moet je het overgeven, loslaten aan de kunstenaar. Ja, hij zat bij ons. En dronk een bakje koffie en toen hadden we het er zo met elkaar over. En toen zei hij, geen geweer op me zetten. Want dan... Als je geweer op me zegt en je zet druk op me, dan ga ik niet schilderen. En dat was natuurlijk heel spannend. Want zo'n man, je kent hem niet, je kan de taal niet. Je kunt een beetje Frans, die andere man kon Engels. Dus we zaten een beetje zo met elkaar te hakketakken in de verschillende talen. Maar dan weet je dus helemaal niet wat hij gaat doen. En je denkt van de verf, is dat wel kwaliteit? En regent het er niet bij de eerste beste bui weer af? En hoe moet dat nou? En gaat hij het niet ontvetten? En Ja. En je hebt helemaal een beeld bij zo'n man van hij gaat zitten of hij gaat staan, hij gaat schilderen zo en dan is het zo klaar. En dan hij schildert dit, precies zo en dat. Maar hij gaat gewoon daar staan en hij schildert met zijn eigen inspiratie en zijn eigen ideeën. Schildert hij zo erbij. En dat is, elke keer ging hij ook zitten, ging hij op een stoel zitten. En dan deed hij zo, inspiratie moest weer in hem komen. Ja. En dan ging hij weer verder. Ja, en dan niet met mooie acrylverf of zo. Nee, het was gewoon echt lak, buitenlak. Dus dat is natuurlijk gigantisch om dat even te doen. Ja. Maar dat stukje dat raakte ons juist ook wel, hè, van die inspiratie. Van hij had echt gewoon, was hij stil en dan moest hij even gewoon... Helemaal rustig. En dan kwam er ineens weer een palmboompje kwam er zo uit zijn kwast. En dat zei jij ook toen, hè? Als ik Lego bouwde, dan had ik een hele berg blokjes en dan had ik in mijn hoofd, dit ga ik bouwen. En dan ging ik bouwen en dan dacht ik, nee, dit moet ik zo doen, dat moet ik zo doen. En dan kwam meestal een heel ander resultaat uit dan wat ik in mijn hoofd had bij het begin. Ja. En zo is het ook met onze reis. Ik bedoel, je begint, je hebt de camper en je begint aan een reis. Maar je hebt totaal geen idee hoe het gaat lopen. Je denkt, dan kunnen we wel zo naar Tunesië, 2 maanden, dan naar Algerije, Gambia. Nou, je bent hier.
Grenzen zijn dicht, moeilijkheden met visa en allerlei dingen. Dus dan gaat het ook weer heel anders als je gedacht had. Maar niet minder rijk of minder mooi. Nee. Maar ook in eerste instantie, we gingen natuurlijk naar Denemarken om dan verder te reizen naar Zweden en zo. Nou ja, je ziet het, we zijn in Tunesië. Het is geen Zweden geworden. Ja. Dus, ja. Dat zijn eigenlijk de levenslessen, hè, om het te laten komen zoals het komt. Ja. En daarvan te genieten van iedere dag. Die zegeningen tellen, ook al loopt het anders als dat wij het voor ogen hadden. En dan gewoon zo te mogen zien dat het uiteindelijk goed is. En dat valt niet altijd mee, want je hebt toch iets in je hoofd wat je graag wilt. Dus dan je eigen wil, zeg maar, moet je echt aan de kant zetten. En je volledig overgeven, net zoals we ons over moesten geven aan die kunstenaar. En onze eigen wil aan de kant zetten. Ja, we hadden wel een idee natuurlijk. Maar ja, zo is het ook in het leven. Dat je je eigen wil soms helemaal aan de kant moet zetten. Ja. En God het werk moet laten doen. Ja, de grootste kunstenaar. Precies, want zo Precies. zag ik het ook toen hij daar zo bezig was. Ik zei, hij is eigenlijk een kleine schepper, een kleine creator. Nou, wij hebben de grote schepper die onze vader is en daar mogen we ons leven aan overgeven. En dat is veilig, hoe het ook zal lopen, welke kant we ook opgaan. Vragen jullie gebed ook. Ja, zeker ja. En als we verder trekken, we willen ook grenzen verleggen. En dat zijn ondernemingen die niet geheel zonder... Daar zijn we ook momenteel mee bezig. Dus Ja, dus we vragen daar dan ook jullie gebed. En, Ja, of deuren ook echt open mogen gaan. Dat we ook zo naar landen kunnen trekken waar weinig Europeanen komen. en de boodschap zo voortgaan. Zo, dat was hem weer voor deze keer. Bedankt voor het kijken weer. Tot de volgende keer, hè. Nou, Dag allemaal. staat te lopen, jongens.